De Sneker Sporthal is ombouwd naar de Europese eersken voor het eerste Europacup-duel van Snits. Goed 800 man publiek is benijd naar het duel tussen de bekerwinner Snits en landskampioen Alterno. Snits begint zenuwachtig en klomt vlot met 8 fjouwer achter. Maar Jelwijs pakken ze de 3 op en knokken haar weer om. Uiteindelijk pakt de ploeg van Petra Groenland de wichtige eerste set met 24-21. De tweede set wordt met diezelfde cijfers verlen. En in de derde set dit moment. Setpunt voor Snits, 24-23. En Alterno speelt de bal oer de antenne en scoort. De scheidsrechters keuren de bal goed, maar eens weer dit een fout en dus de tweede set eens voor Snits. Het wordt 1-2, maar ik werd 2 gelijk. En dan de beslissende 4e set. Roos van Wijnen toont klasse en pakt de voorsprong. De spanning is te snijden. Lastig opslag van Van Wijnen. En dan slaagt Monique Volkersta. 14-12. Matchpoint. Opslag Roos van Wijnen. En dan een gelokje. 15-12. De eerste Europese winst is binnen. En Snits wint met 3-2. Er stond best wel veel spanning op het team. We hebben ons echt in de wedstrijd moeten knakken. En dan, zo'n vijfde set is altijd helemaal spannend. Dus dan, maar ja, we zijn goed bij elkaar gebleven en gelukkig nog winnend afgesloten. Maar 1 keer winnen is nog net genoeg. Nee, je moet 2 wedstrijden winnen. En dan is maar zo. We zijn heel blij dat we gewoon nu gewonnen hebben. Zij moeten nu winnen. En als die golden set komt, dan zien we wel weer hoe het gaat. Dus we moeten er over 2 weken nog vol voor gaan. En dan hopelijk echt Europa in. 26 november is de beslissende return in Apeldoorn.